Hier soek 'n bietjie tee. Is die so lekker? Ek vra vir Gigi, is sy tee so lekker? Hi Dingo. Kyk wat 'n fruitie sy wil hê. Hallo Jojo. Ja. Nee, ek gaan ook vir jou anders gee, okay? Gigi, wil jy kyk? Chivago. Daar's 'n peach. Of wat? Ek wil wys, Boepsek, 'n peach. Ja. Grape. Ja, so kyk ek op krap. Soortjie, wat gaan jy? Peach, grape, apple, banana. Is grenadella, een pomegranate. Wat gaan jy vat? A peach. Is a sliced peach yummy? Azura. Gigi, is je tee lekker? Zout gaat je besluit, je kom uit. Ja, Jojo. Gabi, zeg. Wat ging jij fout? Ik ga even. Hier, je kan niet die kringen, dat is mijn koffie. Ja. Ja. Zorg je naar Nonna? Wil je hap of wil je koopkrap hê? Hij weet niet wat hij wil doen. Chivago. Gigi, die pomegranate. Is het lekker? Die pomegranate is yummy. Zo, ik vind nog een. Oeh, dit is lekker. En zeg je even een zoertje. Zo, wil je ook een trui, bro? Lekker. Gigi like het. Riri, wil jij trui? Zo, Ringo. Chivago, vast. Jojo. Wat zeg, kijk al. Zoertje. Is pomegranate. Is het lekker? Look, you like it? Gigi eet het drijfie. Zo, natuurlijk eet jij Nonna. Is Nonna lekker? Jojo, wat wil jij? Je kan niet op mijn schouder zitten en eet niet. Ringo, want a slice of peach? Hey! Cheeky! Hij wil mijn hap! Ringo wil mijn hap! Maar ik wil niet om mijn snackje. Ringo? Oké, zorg je zo wat zoeken. Wat ging je vaak? Is dat die grenadella? Oh, grenadella is een yummy. Huh? File back? Gigi? Ik geef jou Chivago, pomegranate. Sal eet niet Nonna. Ringo eet nog gesteekt zijn niks. Jojo, kom lekker. Wat wil jij, mijn liefje? Wat wil je? Oeh, jij trui ook een grenadella. Jojo trui grenadella. Hi Ringo. Joris, stel jou weg van je snacks af. Ja. Ja. Hier zoek een beetje van die grenadella en pomegranate. Is aan die kant. Een zo, zo. Daar is het. Zo, zo, daar.
Nee. So, wat is jouw favorite vir die dag? Grapes? Oh, jy's 'n boelie, Gigi. Wat het gou self? Val gou. Is jy bang vir Gigi? Hy jaag jou rond. Ringo, as jy iets kon sê, wat sou jy sê? Riri? Jy wil net sê? Dis nog een zo. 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 Hi, jaloezie. Hi, Kisha. It's Auntie Madam. Speaking Spanish and TV. I just spoke to somebody, but the line was cut. In any case, I just want to update my insurance, please. Car insurance. Change of address on the one car. Yes. ID is 640501012180. Gigi, eet jij ook? Yes. Oh, je eet net 3 pomegranate. Is het lekker? Okay, you must